Koen, vertel me meer van jezelf. Ik is MC Koen, ik is een artist van die series. Ik is nu al plus minus 13 jaar bezig met muziek, Afrikaans, ringkleding specifiek, maar ik kan dat in alle genres, so ja, ik is basically een kunstenaar. Wat het de recordlabels soos ons nodig om sustainable te wees in die industrie? Je moet het doen. Als Ian Dave. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, zij moet maar niet dat weg om te pay. Op je knieën is aan het zak niet om te pray. Als zij valt, dan maak je comeback op het zij. Op het zij, zij moet op het plein. Doe het away wat mijn mensen kan. Houd druk, sushi schade weer, week niet aan. Die wat support, ik wil niet elkeen bedank. Dankie jelle, ach ik waardeer het spit de tijd. Flow besides die, moet jelle site. Tangelijk wie alright, ik is nou op die mic. Yo, as unbelievable, maybe is die your season. Ian tijd, ons hustle voor dit, wat ons believe unfixed. Dat is wat het is wanneer ons uitstiek tricks. Stay maar wordt gelach, moet niet mistake. Ik hou het maar niet warm als ik praat. En als ik in baby praat, is niet plannen wat ons maken. Maak plannen voor die voorkant. On fire, al die vlammen laat je oor branden. Zo ik hoop ook niet dat zij over je droom gaan. Op je way meneer geloof man. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, zij moet maar niet dat weg om te pay. Op je knieën is aan het zak niet om te pray. Als zij valt, dan maak je comeback op het zij. Op het zij, zij moet op het plein. Ja, omstandigheden is ze aan het dang. Laat je anders dank. Kan een goede mens zijn, punnen aan het dang. Sommigen kijk komt eruit, ik blij aan plannen dank. Terwijl hier is samen stroom glij, ik hoop zij vang mijn punt. Allemaal is different, uniek op je eigen. Allemaal zijn plan verschilt, draai lied. Nou je eigen shelle goals, maar die mis het weet zij zie. Op je eigen zet hij even en zet je in de league van je eigen. Education is de key, dat is wat hulle sê. In life lessons laat u weet, zij moeten dringend hee. Verkeerde vrienden lok je aan. Wees prepared, focus op je purpose en week voor wat zij wil hee. En dat zij handout zoek, vergeet van die. Van hoe weet zij die handen is allemaal gesanitized. Zij samen moet bang out bro, dit is mijn advice. Doe niet dan je eigen way en dat allemaal je recognize. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, ja. Zij moet het doen, zij moet het niet doen, ja. Zij moet het doen, zij moet maar niet dat weg om te pay. Op je knieën is aan het zak niet om te pray. Als zij valt, dan maak je comeback op